Ja, er is één nummer dat denk ik de meeste mensen meteen aanspreekt. Waar, wat echt volgens mij de grootste hit is geweest die je hebt gemaakt. Met Paul de Leeuw samen. Dat is Zonder Jou. Ja. Ik besloot mijn leven alleen te leven. Maar ik zou alles opnieuw vergeven. Stil. Het is zo stil hier alleen. Zonder jou is alles in mijn leven killen. Zonder jou is alles plotseling veel stiller. Zonder jou is wat voorheen vertrouwd was niet vertrouwd. En zonder jou tegen me aan is elke nacht weer koud. Hoe vaak gedreigd dat het gaat. Dacht ik, ze speelt gewoon een spel. Ja. Ik heb je aangehoord, maar niets gedaan. Totdat je zei, nou dag, vaarwel. Lamgeslagen heb ik op bed gezeten, toen jij de deur had dichtgesmeten. Zomaar, ik heb je zomaar laten gaan. Zonder jou klinkt alles in een lied veel saaier. Jou klinkt alles met muziek veel fraaier. Ja, met jou is op toneel een feest voor iedereen. En zonder jou een groot gemis voor iedereen. Ja. Wat moet ik nou? Zo zonder jou ben ik alleen. Zo zonder jou. Ja, Leo Driessen heeft een aangepaste tekst gemaakt. Weet wat ik echt mooi vind, en doe ik, normaal moet je niet uit de school klappen, maar dat durf en kan ik hier wel. Jim heeft dit een lied speciaal voor jou gerepeteerd. Ja. En toen hadden we het idee, ja, moeten we misschien dat je samen met Simone. Toen zei hij meteen, ja, goed, ja, misschien niet zo'n goed idee, maar ja, weet je, dan moet je toch, tweede stem is lastig, moet je. Jij doet het gewoon! Ja, ze doet het gewoon. Je doet het gewoon! Ja, maar ik heb het ook wel heel vaak gedaan. Jawel, jawel, maar toch! Wat is jullie relatie? Jim, moet jij het even vertellen? Nee, hebben we de beelden al net gezien, dat we in een badkuip lagen? Nee, nou ja, de brief, kunnen we die wel even laten zien? Ja, Guus, sorry, even kijken. Ja. Ik heb een jurkje voor je scoort. In een hotel met kakkerlakken en een hele vieze badkuip. Dan een vrouw soms zo enorm naar verlangen. Nou ja, dat dus. Ja, en los daarvan, van dit erotische fragment. Dit nummer wat ik net zong, dat is een nummer wat ik toen ik klein was echt grijs gedraaid. Dat was echt een van mijn favoriete liedjes. En als iemand me toen had verteld dat ik jaren later hier zelf voor Simone dat zou zingen. Nou, dat had ik je gek verklaard. Dat vind ik heel bijzonder. Nou, heerlijk, heerlijk. Nog even, hè, Simone.